Welkom in Marta's atelier. In een vorige video sprak ik over de Loomis-methode, een methode om een portret op te zetten. Dit was met cirkels en dan nog een cirkel binnenin en dan een verdeling in 3 enzovoort. Maar stel dat je dat echt niet ziet zitten om op die manier een portret te gaan opzetten, dan zijn er natuurlijk ook andere manieren. Je hebt bijvoorbeeld ook de Riley-manier, maar hoe ik dit hier heb opgezet, is gewoon door observatie. Wat is er nu belangrijk als je op die manier gaat gaan opzetten? Wel, wat ik doe is altijd de richting gaan bepalen. Dus van hoe schuin staat dit hoofd nu? Ik ben hier begonnen met de pet. En de pet heeft verschillende richtingen. Dit wil zeggen dit hier. Dan heb je een stuk die naar boven gaat. Dan draait het hier. Komt een klein beetje recht. Tot hier aan de klep van de pet. Die dan naar boven draait. Dit is gewoon observatie. Dan ga je gaan kijken waar dat dit oor staat ten opzichte van hier het einde van de pet. En het oor staat ongeveer in het midden. Dus ga je dit oor gaan plaatsen en opnieuw ga je de richtingen gaan volgen. Dit wil zeggen dat dit hier schuin gaat. Dit gaat wat een andere richting uit. Dit gaat wat meer naar boven en dan draait dit hier weg. Dus op die manier ga je het oor gaan bepalen. En dan kijk je ook naar het haar. En het haar kan je als vorm gaan beschouwen. En wat wil ik daarmee zeggen? Dat dit achterstukje van het haar uiteindelijk een soort vorm maakt. Dus in plaats van het te gaan zien als haar, ga je het gaan bekijken als een abstracte vorm. En door observatie ga je dan gaan kijken of dat deze vorm juist is. Of dat de hoogte juist is, of dat de breedte juist is. Daardoor kan je ook deze boord van de pet gaan bepalen. Dus je weet het haar of de vorm van het haar komt tot hier. En dan moet je tot over het oor met de pet. En die maakt een beweging naar onder of naar boven toe. Dan zie je hier deze hoek. En deze hoek komt ongeveer op deze plaats van het oor. Als ik dus een heuplijn naar boven trek. Dit wil zeggen dat die draaiing van de pet ongeveer tot hier komt. En dan deze richting uitgaat. Dan heb je daar nog een stuk haar. En opnieuw kan ik dat bekijken als een soort abstracte vorm. Die dus hier tot aan het oor komt. Dan ga je gaan zien hoe dat deze richting in elkaar zit. En van waaruit hier het gezicht
uit de pet komt. En als ik dit dus voortrek, dan zal dit ongeveer zo zijn. Want je moet je voorstellen dat hier het hoofd zit. Dus teken dit niet te klein. Het zou kunnen dat ik hier nog ietsje breder kan gaan, maar dat zien we later wel. Nu ga je eerst dit gaan bepalen. En dan ga je kijken. Hier zie ik een vorm. Een wenkbrauw, maar denk niet dat het een wenkbrauw is. Denk gewoon aan vormen. En deze vorm gaat over in een bepaalde beweging naar binnen. Dan komt dit hier weer naar buiten. Dan neemt dat de beweging naar binnen. En op die manier ga je dus het volledige gedeelte hier gaan bepalen. Je kijkt ook van waar dat de neus uitkomt. En de neus komt ongeveer uit waar het oog hier zit. In schuine stand. Je kijkt ook terug naar de beweging die de neus hier maakt. Hoe schuin. Hoe schuin. Dus om een schuinte te gaan bepalen, kan je dus je potlood, of dit is nu houtskool, gaan leggen tegen de foto en dan ga je het gaan overnemen hier op je blad. Als we hier deze beweging van de kaak hebben, dan zie je dat dit stukje verder komt. Dat je hier dan de lijn tussen de twee lippen krijgt. En hier krijg je een soort driehoekje. Dat dan de onderlip gaat uitmaken. En dan krijg je als laatste de kin. En dan heb je hier deze driehoek van de schaduw. Die je op die manier ook gaat gaan aanduiden. Dit stuk komt naar hier. Dan kan je zien tot waar dit punt komt door gewoon een hulplijn te trekken. En hier eveneens een hulplijn te trekken. En dan zie je dat ze ongeveer hier komt, dus ze mag een klein beetje verder. En dan krijg je hier de beweging naar beneden, die dan de nek zal vormen. Dat wil zeggen dat deze lijn niet juist is en dat dit gedeelte verder naar beneden moet. Dit is dus een manier om het portret op te zetten, louter via observatie. Er is dus geen techniek of zo, of een stramien dat je gaat volgen. Wat je wel kan doen, dat is gaan meten en met hulplijnen gaan werken. Hulplijnen zijn zeer goed om bijvoorbeeld een punt zoals dit te gaan bepalen. Maar probeer niet te overmeten. Dus als je heel veel gaat meten en je blijft meten, dan kan het soms zijn dat je echt de bal helemaal mislaat. Dus reken vooral op je observatie, op het pure zien. Om op die manier te tekenen, zal je dus moeten overschakelen naar je rechter hersenhelft. Want in de rechter hersenhelft zit de functie
om op deze manier te gaan kijken naar vorm. Lukt het je niet meteen bij het tekenen van een portret, schakel dan misschien eerst over naar iets eenvoudiger vormen. En eens je die onder controle hebt, dan kan je overschakelen naar het tekenen van een portret. Dan kan je ook nog gaan kijken naar schaduwvormen. En ik zie dus hier dat er hier een schaduw zit. Dat dit stukje in het licht zit. Dat er hier licht opvalt. En hier zit ook een schaduw. Dus telkens ga je gaan kijken naar richting en naar vorm. Denk nooit van, goh, nu ben ik een oog aan het tekenen, nu ben ik de schaduw op de kaak aan het tekenen. Nee, denk altijd, hoe zit deze abstracte vorm in elkaar? Eens je dit geheel hebt, dan kan je beginnen met schaduwen. Het voordeel om met houtskool te werken is dat je het heel gemakkelijk kan uitvegen. Dus heb je een fout gemaakt hier en daar, kan je het gemakkelijk gaan corrigeren. Of heb je wat te donkere lijnen gezet, gemakkelijker dan met potlood. Om te beginnen schaduwen zoek ik ook eerst de grote partijen. En ga ik ook weer op zoek naar vorm. Dus dit hier. Ik zal proberen de foto eventjes te tonen. Dus hier zie ik een soort vorm, want hier heb je schaduw en daarboven heb je licht. Dus voor mij is dat een abstracte vorm. Dan heb je dit hier ook. Dan heb je deze band die naar boven gaat en rond het hoofd. Dus op die manier probeer ik dus de schaduw te vereenvoudigen. Ik neem ook het stokje aan het uiteinde vast, om op die manier minder controle te krijgen, zodat ik enigszins losser kan werken. Ik zie dat het hier overloopt naar deze boord toe. Hier heb je dus meest licht. Hier heb je een donker stuk, hier.
Ik heb dan ook een doezelaar. Waar ik bepaalde vormen mee kan binden. Oh ja, en ik werk hier op pastelmat. Ik heb dat waarschijnlijk nog niet benoemd. Nu ga ik over het geheel om het te gaan binden. En dan kan ik met de kneedgom opnieuw delen uithalen. Ik probeer toch bepaalde lichtstroken te gaan uitsparen, want soms ben je die natuurlijk eventjes kwijt. En dan is het goed om ze er terug te kunnen uithalen.
om detail aan te brengen in houtskool heb je ook deze houtskool potloden. Waar je dan ietske meer controle over krijgt. Dus dit gaan we nu laten en we gaan nadien nog eens kijken of alles wel oké is wat ik heb getekend. Nu zal ik beginnen aan het haar en dan het gelaat zelf. Het perspectief is niet juist, want de camera heb ik naast mij gezet, dus ik weet dat dit niet juist is, maar anders sta ik ervoor, dus ik kan alleen maar op die manier werken. Dus dit terzijde. Wat ga ik hier nu doen? Ik ga hier een volledige tonale waarde aangeven. En hier heb ik misschien ook nog ietsje verder. Dit is geen haar, mensen, maar het is een schaduwplek. En nu zal ik daar met mijn kneedgom doorheen gaan. Dus dit zie ik, doordat het draait, krijgt dit hier een schaduw. Dit stuk zit volledig in het licht.
Hier heb ik wat schaduw van de pet zelf op het haar. Dus het oor komt hierin. En hier heb ik een slagschaduw van het oor. En dit is hier een elektrische hond. Dus het oor zit hier enigszins achter en onder het haar. Dus dat probeer ik ook weer te geven. En dan zit hier de
sokkel van de jas. En hier onder het haar is het heel erg donker en dat komt door dat het licht hier niet aan kan. Doordat het haar een schaduw werpt op de kool. Ik probeer af en toe alles te gaan binden door gewoon over de tekening heen te gaan. Ik ben nu een klein uurtje aan het schaduwen geweest. Ik heb nu alles onder handen genomen. En wat ik dan doe, dan is het een klein beetje afstand nemen van mijn werk. Dus ik zet het opzij. En ik wacht een paar uur en dan kijk ik opnieuw. En dan is het alsof ik met nieuwe ogen naar dit werk kijk. Want op den duur ben je zodanig bezig in je tekening dat je uiteindelijk de fouten niet meer ziet. Dus wat ik zou zeggen, als je werkt aan een tekening, af en toe eens afstand nemen van je tekening. Zodanig dat je opnieuw met frisse blik naar je werk kan kijken. Wat ik ook nog wil meegeven is dat ik voor het haar en zo een potlood heb gebruikt. En dit is gewoon wit houtskoolpotlood. Dus om opnieuw het wit uit het
papier te krijgen. Ik voelde dat het niet meer ging met de kneedgom, dus heb ik dit wit houtskoolpotlood gebruikt. Oké, ik laat dit nu eventjes rusten en dan herneem ik weer. Dit is nu een dagje verder. En ik heb ondertussen eens gezien. En ik denk dat ik tamelijk goed zit. Dit is zo'n sponsje wat ze gebruiken in pasteltekenen. En daarmee kan je uiteindelijk goed het houtskool gaan uitvegen of gaan verspreiden. Met de hand heb ik de indruk dat op pastelmat dit niet zo ideaal is. En dat dit sponsje veel beter is. Ik kan natuurlijk ook een make-up sponsje gebruiken. Ik denk dat het ook wel zou lukken met make-up sponsjes. Want deze vind ik nogal heel duur. Maar ik heb ze ooit eens gekocht om ze uit te proberen. Ik denk dat ik het zo laat. Ik heb nog eens gezien naar de verhoudingen en die staan toch tamelijk goed. Het is goed om niet te gaan overwerken, want dat is ook niet de bedoeling, denk ik, van houtskool. Het mag wat fris staan. Dus voor mij is het goed op die manier en ik laat het zo staan. Wat ik dan nog wil aangeven, als je een portret tekent, een klein ogenblikje. Voilà. Dit is ook een houtskooltekening. En als je tekent, waarop moet je nu gaan letten, en dat is uiteindelijk voor alles wat je tekent, is dat je contouren gaat variëren. Bijvoorbeeld hier verdwijnt de jas volledig in de achtergrond. Dan heb ik hier een klein contrast.
Hier heb ik een groter contrast. Hier verdwijnt de contour opnieuw in mijn achtergrond. Hier krijg ik opnieuw een zachte lijn. Hier verdwijnt mijn contour opnieuw in de achtergrond, zodat het licht uiteindelijk in de vorm kan schuiven. En zo gaat dit overal in dit portret. Bij beginnende tekenaars zie je soms dat je de vorm gewoon kan gaan uitknippen. Dus let daar ook op, als je iets tekent, het zij eender wat, dat je met de contouren gaat gaan spelen, dat niet alles even sterk op je blad staat. Dit wil ik nog eventjes vermelden in zaken tekenen. Ook in zaken schilderen, dat is juist hetzelfde. Je hebt dus hele scherpe contouren, je hebt zachte contouren en je hebt contouren die verdwijnen in de achtergrond en daarmee moet je gaan spelen. Ziezo, dat was het voor deze keer. Ik hoop dat je het interessant vond en tot nog eens. Dag!